Nice. Januari. Dat betekent solden bij Absoluut Team Sport Brugge. We geven maar liefst 20% korting op alle Europese topclubs. Shirts, shorts en kousen. Zelfs op dit mega machtig Real Madrid Icon Pack. Uiteraard zien de voetbalschoentjes ook in solden. Net zoals dit Nike Magic Flamingo pak die aan 30% korting staat. Uiteraard ook tal van andere Adidas, Nike, Puma voetbalschoenen aan leuke en zachte prijsjes. Hey, kom er bij dichter. Ik kan het een keer tonen, omdat je kan zien vanuit je luie zetel dat er eigenlijk bij ons allemaal in solden staat. Je surft naar onze website absoluutteamsportbrugge.be. Je tikt de rubriek solden aan en dan krijg je een overzicht van alle voetbalschoenen die bij ons op voorraad zijn en die in korting staan. Dus ja, kijk maar een keer op het gemak, laat je maar een keer gaan. En als er iets is dat je naast staat, kom langs en we helpen je met veel plezier verder. En doe je voordeel tijdens onze wintersolden. Ciao, ciao.